Kijk hoe lekker zo flexen, schreeuw. Op een moment. Dank je aan ons mensen wat je zwaar krijgt. Ja ons, kijk je documentary voor ons. Onze koeisaan, Boesman, onze land. Genoeg is genoeg, je dwars is je wat genoeg. Dat is zwart genoeg, maar ons blijven drinken. Koeisaan, kleurling. Met die plek, als het nationale zondag. Is maar die leven wat je altijd hier gaat inmaken. Vrijdag was hier nog een moord uit die gang uit meneer. Maar die jongelingen, als dat iemand wijst. Als dat iemand wijst. Die te moord gebeurt laat. Zondagmiddag hier. Zaterdag, maar vrijdag niet, ja, vrijdag is op. Vrijdag met die moord gebeurt hier. Het is nou die inkomsten wat ons moet kijken. Zij kan je schoenen kopen, zij kan je haarkos kopen, zij kan je haren gaan snijden, zij kan je toilet niet kopen. Die nou hoe oors wat die werkt, moet nou strijd to survival op een casino, dit is illegal voor government. Want dan kan moet hij blue picket in, want de arrest, blauw pakje man wil het niet arresteren. Ja, hey bro, ik zeg je, I say what I say and I do what I do. This is my community and I love the thing that I do. Oh, sit in Lam. Doen wat is doen. Hier toe. Speel sokken. Zulke goede. Gaan bij de games. Speel games. Luister music. Ik ga niet meer school, ik heb school lang gelost al. Ik sta net 7. Maar wat ik doe in die dag is, ik is bij de games hier in Leities. Een geleerdheid om pool te gaan schieten. Uit de school heb ik weken. Ik was ook samen met Rodessa. Werk maar samen, dus eienaar staan. Dus kijk maar ook om living te verdienen. Maar als ze educatie nog genoeg om een goede werk te kan komen. Hoe voel jij wat die vegerij wat aangaan met die bendes? Hoe maakt hij voor jou voel? Hoe interfereert hij met jouw leven als hij aangaan? Als ik denk wat aangaan, ook ik kan niks voelen van als alle wat schieten, wat is hoe alle voelen, als alle die mensen schieten. Wat van mijn part is, alle in de kon horen. En hoe maakt het voor jouw leven? Kan zij rondlopen in die aan als zij wil? Wat doen het? Nou, je ziet alle punt, ze maar achter toe kijken, voor en toe kijken, van dan kan we jou raak schieten. Ik denk het is baie unfair because wij als kinders wat eens, jong kinders wat eens wat van niks af weet wat nou like zeker en whatever. Dat is wat ik kan zeggen. En hulle so groot, hulle ding niks van die young generation vandag. Ja, ook om hulle bendes raak is hulle wil ons nou ook een klein voel moet nou nie, verstaan jy? Hulle wil ons nou ook daar is waar hy bendelleerders is. Maar hulle kom nou pas te luk en hulle is ook gevaarlik. Hulle wat nou bendes raak is gevaarlike manne, so kom hulle skiet dus dieselfde tyd skiet hulle onmiddellik dood. As wat hy ou bendes lag eers sal gewag het en gepraat het oor dinge voordat hulle ding sal gedoen het. Wat daar sal liewe my bendes hulle wag nie meer op 'n ding, hulle doen net hulle ding klaar. Dink jy dat een dag miskien in die toekoms zal Menenberg vry wees van die bendes? Wat so nou aangaan, dink ek dit sal nie vry alles. Hoe sê jy so? Van die grootes kom kleintjies, van die kleintjies kom nog kleintjies. So wanneer gaan hulle opbou as ze nie nou 'n stop gaan maak of moet. It all depends. Depends, ja, ons kan niet zien. Onze kinders wijs wat om te doen. Daarom zei ik de youngsters van vandaag. Ik moest op naar huis toe. Aan campus is ja, zodra mens werkt ja. Hoekom in Menenberg allemaal krijg ik maar zoals maar net hand tot mond staan en wat even is beter als op de om belang te stellen aan wat ons nou daarom een goede toekomst is. Wat ze gaat doen om veel die toekomst iets goed zal staan. Als het paard is, ze gaan nou rondlopen en kans schieten en ze gaan met zij verdienen. Dan misschien nou hier iets roepen wat even met jou hart te kalmeren, maar dat is oor niet. Dat zal nooit oor zijn. Voordat die bendeactiviteiten een keer uit de Menenberg carrière.
gereageer word. Dan is so thuis iets wat je nooit zal krijgen te minder werken. Als je bendeactiviteiten, en dan is het alle liefde van benderschap. Zo, ik denk dat.